niet alleen het materiaal, maar ook het is een soort samengaan van het dingen die je ervaart, dingen die je denkt, dingen die je weet. En die je dan omzet in een schilderij door middel van verf. In mijn geval hecht ik erg aan het materiaal verf. Ik denk ook dat de keuze van je materiaal iets zegt over wat je zelf bent. Hoe je in het leven staat, de manier waarop je dingen niet alleen ziet, maar ook wilt zien en uitdrukken. Ik kan me nog goed herinneren, de eerste verfdoos die ik ooit gekocht heb of verdiend heb, was bij mijn grootvader. Dat was een aannemer. Ik heb een keer een vakantie, toen ik nog echt jong was, bij hem gewerkt. En met de sjouwen met stenen, met zand, cement. Het was ook iemand die erg hechtte aan materiaal. En met dat geld wat ik toen bij hem verdiend heb, heb ik mijn eerste kleine verfdoosje gekocht. Met een paar harperplaatjes waar ik op mocht schilderen. En ik denk dat uit die verbinding eigenlijk, uit dat zien hoe iemand met materiaal bezig is, ook zelf een liefde voor materiaal kan ontstaan. Ik gebruik natuurlijk een bepaald soort materiaal, een helder materiaal ook. Mijn verven zijn niet wat in algemeen typisch Hollands wordt genoemd grijzig, zwaar van kleur, alhoewel ik ook veel zwart gebruik.
Maar er zit toch een hele heldere ondertoon in. Een dramatisch heldere ondertoon ook vaak. En dat denk ik dat een soort invloed is van mijn herhaaldelijke reizen naar Griekenland. Waar ik ook een atelier heb op het eiland Paros. Waar ik zo 2-3 keer per jaar ben en werk. Ideale plek ook om te werken. En daar, in dat licht daar, valt zich eigenlijk zo'n beetje die dramatiek, wat ik dan ervaar als een heldere dramatiek, valt zich dat samen daar. Griekenland ligt een beetje op de grens Europa-Azië. Een totale dramatiek ook in de mensen aanwezig is. Dus een beetje een vreemde combinatie, zoals ik het ook in mijn werk zie, in mijn, het gebruik van mijn heldere kleuren, kan toch een tamelijk dramatisch effect geven. En dat zijn dingen die ik daar ervaar en die ik daar uitwerk. Op dat eiland waar ik dan vaak 's winters ook ben, me kan terugtrekken en door dingen heen kan worstelen die hier door allerlei invloeden van buitenaf misschien niet zo goed mogelijk zijn. Als ik dan zo aan het werken ben, dan kunnen er momenten ontstaan waarop eigenlijk dat wat ik weet, wat ik ervaar, wat ik aan materiaal met materiaal doe, alsof dat ergens buiten me om gebeurt. En dan gaat alles wat dan in die kwast zit, door verf in die kwast zit, dat gaat in één keer op dat doek en dat komt precies op die plek te staan waar het moet zijn, met die kracht ook die het moet hebben. En dat zijn eigenlijk de meest gelukkige momenten die ik me bedenken kan met schilderen.